Friendship Radiel wil een rugzak oorspannen in projectontwikkelaar CV Franeker Zuid. De gemeente had jarenlang groen aankocht voor huizenbouw en afpraat weer dat de bouwers dat voor 8 miljoen euro oornemen zoen. Dat geld is er nog net. De projectontwikkelaar wil met de gemeente over de zaak praten. Reetrieders hebben vlak voor de Olympische Spelen in Sochi het vertrouwen op zijn in de directie van de KNSB. Rieders als Sven Kramer en Marit Leenstra willen dat de sponsorlogo's op haar moedsen beter te zien binnen, omdat op de nationale pakken vooral de boomsponsor zichtbaar is. Hield dit meer mensen door een maai aan de cursus Auto te wetter in het Kjelle Diekje in Ljouwert. Alle jaren komen er in ons land 800 auto's in het wetter te lonen. En daarbij komen jaarlijks 60 mensen om het libben. De binnen onbekende archiefbeelden van de Alvestijdentocht van 1954. Joert krijgt 60 jaar. De beelden komen uit het archief van het Fries stamboek. Te zien is hoe de deelnemers aankomen op het station in Ljouwert, de inschrijving in Hotel de Groene Weide en de drukte bij de stempelposten. Joen en vannacht is het om het vriespunt heen, een krachtige koude eerste wien. Morgen komt de wien uit het zuiden. Het wordt zo'n 6 graden. Het is droog en de zon schijnt.